Dank dat je even nog de tijd neemt om iets te vertellen over wat je van deze dag vond. Kun je ons vertellen wat jouw algemene indruk is van de kwaliteit van de paarden hier in Kootwijk? Nou, kijk, ik heb vanmorgen de 3-jarige gekeurd en vorig jaar was de kwaliteit hier bijzonder goed, denk ik. En dit jaar was het ietsje minder, want we hadden maar 2 eerste premies. En ja, dat hangt soms van bepaalde factoren. Nou, de ene keer is de rassenstraling heel goed en de bouw heel goed en het beenwerk wel voldoende. En dus misschien de beweging wat minder. En het kan ook andersom zijn dat de beweging heel goed is en dat de rassenstraling en bouw minder zijn. En beenwerk. En beenwerk is natuurlijk heel belangrijk, daar moet ik heel leven op doen. En ja, vandaag was het toch vaak zo dat de wel voldoende rassenstraling was. In bouw misschien de lente- en kruienstelling kon wel eens iets beter zijn. En beenwerk, ja, de scholen soms ook nog ietsje aan vandaag. Maar vooral de beweging was vandaag wel wel ietsje te boosdoener. En dat zag je in de Kamboeske ook ietsje terug. De beweging, dat zien we graag iets beter. Ja, oké. En toch gelukkig een goede kampioen gekozen, nummer 108. Wat maakt die tot een goede kampioen? Nou, het is een compleet paard. Het is een paard met mooie rassenstraling die goed gebouwd is. Misschien ietsje meer jeugdstraling mag tonen, maar heel correct beenwerk rond het. Merk kan goed stappen. En vanmorgen in een kleine ring die zich heel goed zien in de draf, heel mooi voorbeen gebruikt, heel goed achterbeen gebruikt. En vanmiddag was het wel ietsje minder misschien. Ja, dat is ook een 3-jarige en een hele dag op de vrachtwagen staan of aan de vrachtwagen staan, wordt het toch ietsje vermoeid. Vooral die 3-jarigen, dat is een heel gereis, zo'n keuring. Dus ja, dat was misschien dan wat nadelig voor deze merrie. Maar het is verder een hele mooie merrie. Dus, en dan hebben we die 9-jarige reservekampioen gemaakt. Nou, dat is ook een merrie met veel rassenstraling die ook goed gebouwd is. Dan in het beenwerk net iets minder is. En in de stap misschien ook net iets minder dan de 3-jarige. En in het drafbestuur is het beter dan de 3-jarige. Maar ja, dan neem je alles mee. En dan is het de 3-jarige net iets completer dan de 9-jarige. En dan kom je tot de kampioen bij de 3-jarige. Ja, duidelijk. Dankjewel. Oké.